Goeiedag. In dit filmpje wil ik jullie kennis laten maken met de geneeskrachtige werking van de smeerwortel. En zoals de naam al verraadt, is de wortel het belangrijkste van deze plant. Duizenden jaren geleden al hebben ze deze wortel onderzocht. En toen vonden mensen dat het qua uiterlijk en structuur een beetje op die van onze botten leek. En toen dachten ze, zou dit een aanwijzing zijn van de natuur dat deze plant goed is voor onze botten? Dat hebben ze uiteraard getest en dat bleek te kloppen. Want smeerwortel is in staat om onze botten te voeden, te herstellen en te genezen. En het wordt dus al duizenden jaren gebruikt bij zieke botten, zwakke botten en bij gebroken botten. De Latijnse naam symphytum betekent samengroeien, of plant die laat samengroeien. Er zit namelijk een stofje in deze plant die beschadigde cellen stimuleert tot celdeling. Oftewel, deze plant helpt om sneller heel te maken wat stuk is in het lichaam. En dat zijn dan gebroken botten, maar het kan ook gebruikt worden bij gescheurde spieren, pezen. Nou, smeerwortel kan ook helpen om een beschadigde huid sneller te helen. Alleen op het moment dat er een wond zit en er zit vuil in, kan de smeerwortel zo snel die huid dichtmaken dat het vuil er niet meer uit kan. En dan kan je een onderhuidse ontsteking krijgen. De smeerwortel mag je pas op de huid gebruiken wanneer er een korst op zit. Maar verder kun je het wel bij allerlei andere huidproblemen gebruiken, zoals puistjes, acne, maar ook bij diepe kloven, bij psoriasis en ik ben er misschien nog wel een paar vergeten te noemen. Smeerwortel heeft ook een pijnstillende werking en een ontstekingsremmende werking. Dus je kunt hem eigenlijk heel breed inzetten bij vooral ongelukjes, bij allerlei EHBO-klachten, zoals we dat noemen. Ook blauwe plekken, maar ook zwellingen van een verstuiking bijvoorbeeld. Want smeerwortel zorgt eigenlijk dat afvalstoffen ook sneller afgevoerd worden. Dus het is echt een van de allerbelangrijkste geneeskruiden. Maar of het wel of niet werkt, heeft natuurlijk te maken met de kwaliteit. Als jij iets koopt wat al jaren oud is, dan werkt het waarschijnlijk niet zo goed meer. Want zodra planten geoogst worden en verwerkt worden in misschien een olie of een crème of gedroogd, dan neemt de kwaliteit heel langzaam af. En ook als kruiden te warm bewaard worden, dan neemt ook de kwaliteit sneller af. En daarom ga ik eerst vertellen hoe de plant eruit ziet. Want vers werkt hij gewoon het allerbeste. En misschien heb je hem wel in de buurt staan en kun je hem zelf oogsten. Nou, smeerwortel is een plant die het liefst op vochtige plekken groeit. Dus je vindt hem in het wild, vooral langs sloten, meren of op natte weilanden. In de winter heeft hij geen blad, dus dan is het best wel moeilijk zoeken. Ik heb hier nog een paar gedroogde blaadjes liggen. Het blad verschijnt in het voorjaar en dat is heel stug en ruw. En de onderste bladeren kunnen ongeveer een halve meter lang worden. En hoe hoger de plant, want de plant kan ook ongeveer een meter groot worden. Hoe hoger de plant, hoe kleinere bladeren je bovenin hebt. En omstreeks mei verschijnen de bloemetjes. Het zijn hele schattige klokvormige bloemetjes die naar beneden hangen dan. En die zijn wit, roze of blauw-paars. De wortel die oogst je in het najaar en in het vroege voorjaar. En die wortels zijn aan de buitenkant bijna zwart. En aan de binnenkant zijn ze wit. Maar dat witte, dat verkleurt heel snel. Zodra er zuurstof bij komt, dan zul je zien dat het heel snel bruin wordt. De wortels zijn heel zacht als ze vers zijn. En als je ze droogt, dan worden ze keihard. En daarom wordt aangeraden, als je ze zelf wilt drogen, snij ze alvast in hele kleine stukjes. Want als je zo'n hele harde wortel hebt, dan is het heel moeilijk om daar nog iets mee te doen. Nou, een klacht verdwijnt sneller wanneer je zowel iets inneemt en iets erop smeert. En in de kruidengeneeskunde wordt dat ook meestal aangeraden om een klacht dus vanaf twee kanten te benaderen. En heel vroeger werden deze wortels, die werden ook ingenomen, het blad werd ingenomen. Maar zo'n 20 jaar geleden hebben ze onderzoek naar de plant gedaan. Nou, eigenlijk niet naar de plant zelf, maar naar een geïsoleerd stofje. Ze hebben er één stofje uitgehaald en die hebben ze in een vrij hoge concentratie aan ratten gegeven.
En al die ratten die kregen last van hun lever. En toen was de conclusie van het onderzoek: neem de wortel maar niet meer in, want het kan leverbeschadigingen veroorzaken. Nu is het wel zo dat een geïsoleerd stofje veel sterker werkt. Kijk maar het voorbeeld alcohol. Of jij een heel hoog alcoholpercentage inneemt, of je neemt een biertje waar maar 5% alcohol in zit, dan bij dat hoge percentage dan brandt het in je slokdarm en dat lagere percentage, dan krijg je er niet zoveel last van. Maar toch hebben ze aangeraden, neem die smeerwortel maar niet meer in. Je mag hem nog wel innemen als homeopathische verdunning. En anders wordt aangeraden, neem andere kruiden in met een soortgelijke werking. En dan kun je bijvoorbeeld denken aan de heermoes en de brandnetel. Die zijn heel goed voor je botten. En de Sint-Janskruid en moeraspirea, dat zijn 2 kruiden die heel goed werken bij pijn. Nou, uitwendig mag je dus wel smeerwortel gewoon gebruiken. Maar het wordt wel aangeraden, herhaal het vaak. En laat het ook een tijdje zitten. Ik ga verschillende manieren laten zien hoe je gebruik kunt maken van de smeerwortel. En het makkelijkst is eigenlijk gewoon olie te kopen. De oertinctuur, dat is de onverdunde tinctuur. Of een crème. En die kun je bijvoorbeeld op een, heel dik op een wattenschijfje bijvoorbeeld doen. En dat bevestig je dan op de huid. En misschien moet er even een doekje tussen voor het lekken. En dan zet je hem in het verband. En dat laat je minstens 20 minuten zitten, maar het mag ook een hele dag of een hele nacht blijven zitten. En het liefst doe je dat 3 keer op een dag. Nou, de wortel van de smeerwortel kun je dus gedroogd kopen, of je gaat het zelf drogen. Als je die in een elektrisch koffiemolentje doet, dan kun je het fijn malen tot poeder. Als je daar een beetje water bij doet, dan kun je daar een papje van maken. En dat papje, dat kun je dan bevestigen op de plek waar het nodig is. En dat moet je dan even vastzetten met verband. Alleen de kans dat het wegglijdt is best wel aanwezig. Dus wat ik zelf doe is een dun doekje, daar doe ik dat papje in. Dat vouw ik dicht, dat zet ik vast met sporttape en dat bevestig ik op de huid. En dan doe ik een verband omheen. Nou, de smeerwortel heet niet voor niks smeerwortel. Want de wortel is heel slijmerig. En dat slijmerige stofje, dat kun je dus op de huid smeren. Alleen is het best wel lastig om daar echt een dikke laag op te krijgen. Dus wat ik zelf het liefst doe, is de wortel raspen. Dat doe ik dan in een doekje en dat bevestig ik dan op de huid. Hoewel de wortel het sterkste werkt van de plant, kun je ook gebruik maken van het blad. En ik heb zelf ervaren, met een verstuiking wel eens, dat het blad ook pijnstillend werkt. En het beste kun je dan een paar bladeren in stukken scheuren. En je doet er een klein beetje water bij. Dat doe je in een kom. Dan zet je de staafmixer op. En dan maal je het fijn tot een papje. Dan doe je dat papje in een bolzeef, noemen ze dat. Een fijne neem je dan. En dan druk je het vocht eruit. Dat vocht dat moet je trouwens wel opvangen, want dat is ook heel genezend. Daar kom ik zo nog wel even op terug. En dat dikke papje, dat kun je dan ook weer in een doek doen. Je vouwt hem weer dicht. Je bevestigt hem weer op de huid. Alleen heb ik de ervaring dat het wel kan lekken en dan kan het dus afgeven aan je kleding. Dus wat je dan kan doen is er wat plastic tussen te doen. Dan weet je zeker dat het niet afgeeft aan je kleding. Dan ben ik nog vergeten te vertellen, op het moment dat iemand in het gips of in het verband zit van de arts, dan kun je er natuurlijk geen compress op aanbrengen. Breng het dan aan zo dicht mogelijk daarbij. En dan neemt jouw lichaam die stoffen wel in zich op. En dan wordt het vanzelf wel naar de plek gebracht waar het zijn moet. Je kunt ook nog gebruik maken van hand- en voetenbaden. Er is een Franse kruidendokter, Maurice Messenger. Hij leeft trouwens nu niet meer. Die heeft in de vorige eeuw duizenden mensen geholpen door te adviseren om alleen maar hand- en voetenbaden te nemen met kruidenthee. Want de huid van de handen en voeten is heel dun en die is in staat om stoffen in zich op te nemen. En het lichaam brengt die stoffen dan wel naar de plek waar het nodig is. Maar ook kunnen afvalstoffen via de handen en voeten
het lichaam verlaten. En wat je dan doet is een sterke thee maken. En je neemt op ongeveer een eetlepel smeerwortel, neem je 250 milliliter. Dat laat je ongeveer 10 minuten koken. En dan laat je het nog 10 minuten staan. Je zeeft het en dat water voeg je dan toe aan een hand- of voetenbad. En ook dit moet je weer meerdere keren herhalen. En ja, er is nog veel meer informatie te vinden over deze interessante plant. En ik raad je aan ook om verder op zoek te gaan.